Lieve Aaron, bijna 5,5 jaar geleden stonden wij op het strand. 7 januari 2017. Ik vond jou altijd leuk. Een half jaar later en 8 dates kwam ik er eindelijk achter dat jij hetzelfde voelde. Jij bent mijn navigatie, ik jouw agenda en styliste. Jij luistert naar mijn eindeloze geklets, ik naar jouw weetjes en bedenkt. Lieve, lieve Melanie. Een tijdje terug op het strand startte toen voor ons beiden een nieuw avontuur met het woord ja, wat jij gaf op mijn vraag of je mijn vriendin wilde zijn. En nu weer met hetzelfde woordje ja, starten we weer samen. Een nieuw avontuur. En ik wil je zeggen dat ik uitkijk naar dit avontuur samen. Ook al ga ik bijna in een roze huisje. Te zullen vervullen die de wet aan de Europese Staten heeft verbonden. Belooft u haar lief te hebben? Belooft u haar te respecteren? Belooft u haar trouw te blijven? Belooft u haar te bemoedigen en te helpen in voor- en tegenspoed? Wat is hierop uw antwoord? Ja. Mooi en moeilijke momenten. Trouw beloven aan elkaar. Lieve Aaron, je bent de liefste van mijn leven. En als allerbelangrijkste wil ik ons leven verder samenleven en invullen met het geloof en de steun en hulp die we van God mogen verwachten. Want zonder hem was dit alles niet mogelijk geweest. Lieve Melanie, ik hou van je en heb zin in ons avontuur.